Gemeenten gaan op verskate wijzen om met de oorlog tussen Israël en Palestina. Zo hing het bij het gemeentehuis in Burgum en Boetenpost geen vlaggen. In Den Bosch hing er een vredesvlagge. En op het staatshuis in Dokkum wappert een Israëlische vlagge. Die laatste roept op stritten verdeelde menings op. In principe is dat een goed teken, denk ik, om solidariteit te betonen. Ik denk dat het gewoon een goede steunbetuiging aan Israël is. En die vergelding van Israël, ja, daar vind ik ook wel wat van. Maar ja, goed, dat is toch een heel delicate kwestie. Dus ja, dat vind ik heel lastig om daar door te zeggen. Ik vind dat je op dit moment een standpunt moet innemen met betrekking tot die barbaarsheid van die terroristen. Dus misschien komt er ooit een moment dat er wel een vredesvlag neergehangen gaat worden. Maar nu moeten we met z'n allen even duidelijk een keuze maken. Aan de ene kant vind ik het prima, want dat is iedereen zijn eigen keuze. Maar ik snap ook dat mensen het net prettig vinden dat er hing. Dus ja, ik had zoiets van, laten we gewoon ons eigen vlaggen houden. En ja, ik snap wat er in Boetenland gebeurt, maar ja. Wie de vredesvlag misschien een betere optie was? Ja, ik denk het wel. Trots de oorlog is de vraag naar vlaggen toenam. Dat vernemen ze ook goed bij de Dokkumer Vlaggencentrale. Eigenlijk we ze alle keer zien we forse toename. En de meeste vlaggen zien we toch wel in deze vredesvlag. Wat op dit moment aanschaft wordt door de meesten. Ja, wat had je daar een verklaring voor? Want die vredesvlag is echt wel ja de druk, maar dit keer wordt er echt wel verkocht, gaan we hier. Ja, klopt. En ik denk omdat het symbool zit van vrede, liefde, saamhorigheid. En ik denk dat een hele grote meesken, ik mijn orenachtergrond, graag weten litten willen van iets symbool zetten willen voor de vrede, liefde en saamhorigheid. Ik denk dat dat echt de daadwerkelijke reden is. Wat zijn de verwachtingen voor de aankomende tier? Nou, ik denk dat de toename van de vredesvlag nog wel even toeneemt. Eigenlijk ben we meer gaan produceren in het begin van de week. En we zullen dat nog elke dag toenemen. Dus dat... De verwachtingen zijn dat dit weekend nog wel trots zet. Een boost in de verkoop van Israëlische en Palestijnse vlaggen troch een oorlogsconflict. Want mensen willen toch uit en aan aan gevoelens. Nou, ik denk dat het goed is dat mensen zich uit te kennen voor de identiteit waar ze van staan willen. En dat is wat een vlag doet. Daar zit het symbool voor. Wat ik wel mooi vind is nou de ontwikkeling van de vredesvlag. Want de vredesvlag is net alleen nog een blauwe vlag met een witte dood. En dan denkt hey, dat is mooi en decoratief. Nee, het brengt echt een statement, een duidelijke boodschap weer. En dat is echt de boodschap van het samen verder komen. En uiteindelijk met liefde en vrede met elkaar leven.